Ik ben wel blij dat je erbij bent. Ja. Dan zou ik alleen met die mannen in de taxi moeten. Ja, ja, dat is een beetje eng met geweest. Ja. Jara van de Kerkhof. Het is de eerste Nederlandse vrouw die een medaille heeft gehaald bij Short Track. Ja! Yeah. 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 Gefeliciteerd! Kom zitten. Gefeliciteerd! Thanks. Hey. Kom zitten. Hey! Wil je mee? Kom erbij. Ja, natuurlijk mag je mee. Sanne. Hey, Sanne. Hey. Ook gefeliciteerd. Ja. Er is water. Nee, alsjeblieft niet. Niks? Ja, ik heb dopingcontrole gehad. Oké. Okay. Ik moet dan weer plassen. Dus, okay. Ging het makkelijk, de dopingcontrole? Ja, mijn snelste ooit. Ja? Ja. En die 500 meter ging ook redelijk goed. Ja, dat was gewoon mijn dag. Wat? Dit was jouw dag, zeg. Ja, maar het is zo uniek, dat weet je toch? Het is uniek, nog nooit een Nederlandse vrouw die een medaille heeft gewonnen. Jij! Ja, dat besef ik nog niet helemaal hoor. Nee? Nee. Nou, dat kan ik je nu zeggen. Je bent de eerste vrouw die een Short Track medaille heeft gewonnen op de Olympische Spelen. Ja, heel gaaf. Nou, mijn start was echt waardeloos. Ja. En toen dacht ik, sorry. Ik zei ja, maar het was nou, wel was zo. Het ook. Ja, vierde. Toen dacht ik, nee, ik ga toch niet zo'n rit rijden dat ik er helemaal achteraan ergens zit te klungelen. Ja. Dus ik denk, ik moet er naartoe. En toen reed ik echt super lekker. Ik reed erheen en er gebeurde van alles. Ja. En toen kon ik gewoon op het goede moment inhalen. Maar ben je dat aan het denken tijdens de race? Wat je nu zegt? Ja. Wat ben je mee bezig? Toch, ja, in doe die niet korte zo. Tijd, in zo'n korte, als ik nog denk, ja, ik moet er nu naartoe. Ben ik aan het echt waar? Ja, ik dacht, dit gaat niet gebeuren. Zo ga ik mijn finale niet rijden. Ik moet er weer heen. Ik moet blijven schaatsen. Wat gaat er nu gebeuren allemaal? Nou, ik weet het niet. Ik denk dat we een mooi feestje gaan vieren. Ja, en jij gaat een ongelooflijk feest. Dan krijg ik ook zo'n tegel en morgen naar Medal Plaza. Ja, jij gaat er vol in toch zo direct in het feest. Ja, over een week hoef ik pas weer, dus ik kan nu wel even genieten. Hey, en hoe zit jij daarin? Nou, nu wel weer een beetje oké, maar tijdens die races echt niet. Ik was zo zenuwachtig. Jij bent natuurlijk, jij hebt er ook in gezeten in dat circus. Ja, maar ja, ik heb nooit zo hoog, zo goed geschaafd als jaren natuurlijk. Is het beter? Ja, echt. Het publiek was ook echt gaaf trouwens. Ja? Ja. Ja. Zij vinden dat zo machtig, man. Ja. Het is ongelooflijk. Je hebt het hervonden na die relay. De debacle met de relay. Ja, dat was afschuwelijk. Ja, dat was afschuwelijk. Ja. En dan, hoe slaap je? Wat zeg je dan tegen elkaar? Nou, die nacht was niet mijn beste nacht. Nee. Maar je moet gewoon die knop om. En dat hebben we in onze sport natuurlijk wel vaker. Je hebt al die races naar elkaar. Dus je leert wel om daarmee om te gaan. Maar ja, ook nu ik hierheen ga, denk ik, ja, dat had ik ook echt heel graag gewoon met die meiden gehad. Ja, dan hadden we hier allemaal gezellig met z'n vijfje eten. Hadden jullie vast ook leuk. Ja, dat hadden we superleuk. Maar jij vindt dit vind ook fantastisch. Ja, kan je zo denken zo aan anderen? Ja, we zijn zo'n team en we doen het, we trainen altijd samen en we hebben zoveel voor elkaar over. En, ja, het was gewoon echt super gaaf geweest als we dat met z'n allen hadden kunnen. Ja, maar je moet nu even voor jezelf genieten. Ja, ik ga nu ook wel genieten. Toch? Ik bedoel, ook nu, de huldiging. Oh, nu. Dit. Ja, kijk. Ja. Jij bent wel met zo'n tegel, dat wil ik ook. Ja, jij krijgt een tegel. Ja, dat is toch cool? Ja, dat is cool. Ja. Dat is voor goed. Is het je vertrouwen? Ja. Ben je groter geworden nu? Nou, ik ben nog steeds 1,63 denk ik. Ja. Nee, natuurlijk geeft het vertrouwen. Maar dat vertrouwen moet je natuurlijk voor deze rit al hebben. Ja. Nou, dan moet je even je hand hangen en dan komen alle medaillewinnaars komen hier op de medaillentaxi. Ja, oké. Tot zo. Doei. Hoi. Nou, dat vind ik geweldig. Ja, het zijn vooral ook hele goede successen. Je ziet dat iemand zo blij is voor een ander. Dat is prachtig.